daar zijn ze dan, dames en heren, Maarten van der Weijden en Maaike Bart. De twee mannen voor die het vandaag samen moeten gaan doen. 10 kilometer hier in het sluit. De 13-jarige Maaike het Hart bedacht een jaar geleden om samen met Olympisch kampioen Maarten van der Weijden 10 kilometer te zwemmen om geld in te zamelen voor kankeronderzoek. Zondagmorgen was het dan zover. De Maassluiser Maaike had het idee voor deze uitdaging gekregen na een ontmoeting met van der Weijden bij een zwemwedstrijd in Rotterdam. Ze kocht zijn biografie en na het lezen ervan wilde ze iets doen. Maarten reageerde direct positief. Ze zwemmen samen 400 baantjes van 25 meter. Dat is de afstand waarop van der Weijden in open water op de Olympische Zomerspelen in Beijing in 2008 goud won. De actie trekt veel mediabelangstelling. Hou je het op vol? Hou je focus vast. Ga maar door, Mike. Goed zo. Op weg naar de laatste meters. Moe, maar voldaan, wordt ze even later als een held binnengehaald. Hé. Knap hoor. 10 kilometer. Wat een eind. Wat een eindje. Maaike overhandigt een mooie cheque. Wauw. Ja, ik was heel zenuwachtig. Maar ik had er wel vertrouwen in dat het goed zou komen. En uiteindelijk is dat ook gebeurd. Ik ben heel tevreden. Vorig jaar toen kwam ze naar me toe en zei, goh, ik heb een ideetje en als ik 10 kilometer ga zwemmen, doe je dan mee? Ja, en dat we dan hier zo'n fantastische ochtend hebben en dat het zo goed georganiseerd is en dat Maaike gewoon bijna 3 uur zwemt. Ja, dat is echt een heel eind. Ik dacht er nog aan net toen ik aan het zwemmen was, toen ik 13 was, vond ik 10 kilometer fietsen al ver. Er is al een bestemming voor het bedrag. Het geld gaat naar onderzoek toe van fellows. Dat zijn eigenlijk jonge onderzoekers waarvan wij verwachten dat ze in de top horen van de oncologie straks in de toekomst. En zij kunnen met dit geld in het buitenland nieuwe ervaring opdoen. En die kennis en expertise mee terughalen naar Nederland en hier delen met patiënten. Dus heel belangrijk en heel mooi dat Maaike daar zo aan heeft bijgedragen.